Ja, ze kent waar op in je naam slaan. Dus dan krijg je in de fietsen, die de fietsje eraan halen. En een route maken op de motor. En het donderde al wat, maar op in het begin heb je daar de pollenzen. Nou, je had mensen toch wel gewoon. Maar lang vooral kwart, we gaan net op een fiets. Wij, Drinken doen we niet. nou, dat boeten drinken, dat wordt net zo lang. Want het waren alleen nog maar minder. En nog tonger en onwaarde bij ik. En oh ja, uw buren, je ziet het met z'n fjouweren, in zo'n tentje. Nou, het waren we droog en de orenreis gingen we weer op paard natuurlijk. We gingen richting Usmerna. De regering hier weer een mooi plakje uitzocht, midden in het bos. De grutte van het voetbalveld. En met hoeveel stien we daar? Met z'n zeizen. Eigenlijk precies wat wij het mooiste vinden. Nou, is net fantastisch. Nou, het wie fantastisch, inderdaad. Maar we kwamen daar natuurlijk om Usmerna op te zieken. We staan een oordeel kilometer bij Hawaii. En oh, wat hakker er zin om Hawaii te zien. Maar ja, wij troffen weer een bui. En wat voor een verloren schaap. Je moet er wat vroeger van je dochter. Zo'n een fietsje huren. Een warpje verderop. Maar nou, er zit... Verdorie. Hier heb ik dan weer het spuiten. Maar lang vooral kwaad bij van niks in fietsen natuurlijk. 10 kilometer. En onderkant het er weer. Nou, tegen gelukkig geen 12 graden, maar geen 20, dus dat scheelt. Maar we gaan in ieder geval een ritje bij van niks hoor. Nou, hier pakken we het verhaal weer op. Hou je vast, want we gaan weer op pad. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes. Nee. Kastje chocola. Oh, dat ben die dingen. Oh. Penne chocola. En fabrieksdingen. Ja, maar ja. Ja, dat is wel een ontbijt. En fruit. Echt super. Nou, noodvisioen had dat ze in ieder geval heel gezond eet. Ik heb mijn gerust hart verder. En meid we kennis met haar collega's. Nou, come on. You're gonna be famous. Ik ben nou hier acrobaten en natuurlijk willen wij keuzes zien. Wow. Applaus. Oh. Verdikke, ik kan nog steeds scoren. Oh, great. Super. Daar krijg je honger van. En dus, het we om neusknausken. Maar het waar wil nog steeds net echt opknappen. En zult net al eten. Heel lekker. Nee. Iedereen die klaagt altijd maar dat het hier zo heet is. In de Ardèche. Maar en dan zien we de hele dag Rijn. Nou, het gebeurt hier dus nooit. Nee, krijg het wij er binnen.
Ja, hoe dan ook. Het is een kwartier zon. En op een gegeven moment iemand zegt van wie zal ik wel zitten, maar dus dat doen we dan maar. Ik merk dat de camera het hier nogal moeilijk had met het scherpstellen in verband met het weinige licht dat er is. Bon appetit. Ze ben je krakkelwest om het yield te in van de jongen. Dan ben je €100 per nacht. Nou, dus Menna die zit daar op een camping en dat is ongeveer 4 keer zo vol per nacht. Dus wist je voorlopig even goed. Sneu in de morgen. Heerlijk uitslip, want het is natuurlijk heerlijk rustig in het donkere bos. Wie 20 minuten. Maar pekenwekker was natuurlijk, ja, maar ja, dan bleef je maar lekker lezen. Maar het is droeg, gelukkig. En zo ziet de wereld er toch heel los uit. Dus we staan natuurlijk lekker tussen de bosjes. En dat zwaart in ieder geval ervoor dat de camper net gleun hiet is al. Want in de zinnen, ja, veel smaller. Dus we staan perfect. En we staan rond Mandje tegen. Want Mandje had, Menna die had dan haar optreden op een camping. Dat is een soort welkomstoptreden van nieuwe gasten. Nou, dat vonden ze wel leuk dat wij er dan ook zijn. Dus dat beschouwen we dan even. En dan gaan we teasen, gaan we weer ongoed. Nou, is het perfect. Dit te slaan even naar de boulangerie. En dan een broodje hadden en dan kunnen we ontbijten. Menna komt hierheen. Dus leuk. Walter. Ja, en hoe gaan we dat nou regelen? Want we kunnen immers geen fiets krijgen. Nou, je hebt zo'n al dingen, de Polo. Die mochten we mij hebben van haar vriendin. Frans. Wat doe je? Klep. Oh, wie wil voor? Ja. We willen voort, maar de vrouw is helemaal op de touch en alles te doen. En ik mag me haasten. We zullen er even op uit. Dit is vakantiebuffel even afsluiten. Ik zou er klimmen. Ja. Want dan moest je met deze polo moest over de voorbank op de achterbank. Ik heb ze correct op bezocht, maar hier gaat ik automatisch weer riepen. Als hem van binnen ik riepen dus, gaat er automatisch naar beneden. Ja. Is dat ding weer die? Ja. Was daar een schoen aan, hè? Ja? Nou, hoe qua? We gaan in de stad hierin. Dan ga je net op scroks. Dan doe ik slippers doen. Nou, mooi ik. Mijn lievelingsstappers. Nee, dat mij net van de politie. Nou, dan maar op slippers. Maar we hadden de mooiste paardjes hebben je weer te pakken. Heel handig rennen op slippers. We gaan ongeveer 70 kilometer rijden voor een plakje wat 15 kilometer verderop ligt. Want de regering die hier gewoon de verkeerde route erin zet. Hè? Gebeurt er ons nooit. En ze schudt het altijd nee. Not. Maar goed. Het is 30 graden. Beslist net heet. Maar wel. En een heel mooi paadje naar beneden. Not. Zo op en del als het nou goed met het waar, hebben we volgens mij nog nooit een vakantie meemaken.
Het is nou gewoon gelungen niet. We pakken hier dan eerst maar even dit restaurantje hier links. Even wat drinken. Ik heb een huisjes in alle volgers. Nee. Zit je wat te geven? Ja, weet ik. Ga ik maar zenden hier. Dit is wel een leuk plakje van een foto. En daar even staan, maar ik een foto. Ik denk dat dit wel in de kranten komt. Dit zijn weer rare trapjes trouwens. En dit is een ideaal plakje om even wat foto's in te letten. Nou, we hebben je zwemkleer mee. En Mirna, die weet je nou een plakje best lekker zwemmen kist. Maar verdikke, het zult er net. Begint het nou wet te regenen? Nou, we weigeren het er maar op. Nadat ik deze libellen eindelijk op een foto hier, pakken we spultjes maar weer op. En gaan we weer om naar je knauwske. We rijden er inmiddels om woon. Het onwaard alweer. Wallon, Pondark. We hebben juist eindigen binnen, daar hebben we nu al een hoop fietsje. En het is Oedij. Het is Jelbetrein. En het waar knap je gelukkig een beetje op. Dat wil zeggen, het belooft je in ieder geval een droge dij te worden. Nou, we zullen even zien hoe het hier Oedij uitziet. We hebben nog nooit zien.
Een taskenkabie. Hoezo? Voilà. Quero pedir ça così? No, il y a No. que ça. Hoi. Hier chorizo. Ja. 90, messieurs, dames. Hoi. S'il vous plaît. Sociaal is raar als ze op camera komen, hè? Dat is een... Merci. Au revoir. Nou, mooi tasje kan daar in ieder geval een brol in. Ja, we eerst helemaal niet. Krijgen we dan een beetje van de snij mee. Hallo, Pondark. Dat ben je al vaker geweest in het leven, maar dat weer altijd met de band. Nou ja, we hadden nou wel wat jongen. We pakken aan de fietsjes weer. En dan zijn we jong bij Mern op een camping, zullen we wat eten. En oh ja, spultje doen. Dat doen we daar ook. We zitten op een camping van Merna. Het is Snijnionen. Wat is het? Dit paradijs. Het is 20 van jongen. En eigenlijk is dit precies uw ding. Helemaal. Lekker lieds en behendig al je. Not. Daar begint het om mijn dingen voor de bijen. Het podium. Zwembad. Nou, volgens mij zit het zwembad hier helemaal omheen. Oh, een chill room daar. In ieder geval precies wat wij leuk vinden. En dit is nog leuker. Dus een bier en een café. Nou, oh, de zware koffie. Dan weer wat zijn op Merna, want de spultjes staan klaar. Want het wordt spelletjesavond op een luxe camping. Ik kijk op spultjes. Dat zit hier al klaar voor de karaoke. Helemaal idioot. Het rent hier helemaal vol. Nou, dat vinden wij natuurlijk fantastisch. Not. Maar echt het hele terras zit hier aan de kappen vol. En hier gebeurt het nog. En we zijn gekregen, we zitten hier waarschijnlijk op het nieuwste terras een speeltje te doen. Maar dat kost maar €100 per nacht. Ja, excuus, maar ik moest even klagen. Hè. Dit is namelijk beslist net mijn ding. Van die mega campings. Door de dijs lezen wij lekker muiskont in het zwembad. En uw dochter die is aan het oefenen. Bonjour. Bonjour, ça va? Ouais. Et vous? Ça va très bien. Ah, merci.
systematisch tegen een foto. Ja. Ja, maar dit is net een foto, dit is een film. Oh. Maar wie maakt je nooit een foto? Dat is lekker broodje, mannen, maar... Wij eten even wat. En mij is dan klaar voor het optreden van uw Smyrna. Maar dat bewaren we voor de volgende vlog. Zul je hem dan ook weer? Hey, vergeet net dat doempje, hè? En zet even onder de vlog wat je hem ervan vindt. Het is achterwoord, maar daar is zwemmen bij. Nou, wij gaan zitten en dan maak je dus klaar voor het optreden van uw Smyrna, jong. Ja, wat zingen. Dus we gaan even. We gaan op paas, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paas, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen